Ja, zo'n weer jongens, maar ja, dan mag eigenlijk wat naar binnen, dat toch? Zo. Ja. Jaren had de kaart even zat ze rent. Hey jongens. Verkeerde kant van het wetter. Daar is er. Maar toch in de andere kant, als ik hem net scannen, hè? Geuzen komen op een onverwacht moment de stad met vele binnenvallen. Het lukt ze dan ook om de stad met deze verrassingsaanval te veroveren. Goeiemorgen. Een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Van Joet op de planning iets heel leuks. Want ik ga together met Jara en Sake naar Dokkum. En nee, net om te shoppen. Nee, echt specifiek voor iets heel leuks. Want er is een nieuwe audiotour daar. En dat gaat over de furie van Dokkum. Nou, wat het precies correct inhoudt, weet ik net helemaal. Maar ik ga wel een lietstukje van weet het ongeveer hoe ging maar te zullen. Het is een soort tocht terug Dokkum. En dan hast al je punten met QR-codes, zodat ik het begreep. Die kun je scannen en dan krijg je een soort audio te jaren. Maar een verhaal. En dat is wel eens skierig, want ja, ik ben eigenlijk wel heel benieuwd. Ik weet dat er een theaterstuk van maken wordt, van de furie van Dokkum. En ik denk dat jullie al een beetje het verhaal, wat het een beetje is, al een beetje meekrijgen. Dus eigenlijk een soort verhaal van het theaterstuk. Maar ik ga hier een stukje tekst van en dat zet je me even voorlezen. Het staat er in het Nederlands, maar ik zet een muziekje dat ik het een beetje naar het Fries krijg. In september 2024 zindert het in Dokkum. Van 12 aan 15 september 1522 wordt Dokkum platbaard en leegplunderen. In opdracht van Caspar de Roblet, de Spaanse gouverneur van Friesland. Met je Waalse huurlingen een einde aan de bezetting van de stad. De Spaans-Waalse terreur richtte zich tegen de bezetting van Dokkum door opstandige boeren en burgers. Stiepen ter protestantsgezinde watergeuzen oprukken van Oud-Wat. Een staatsramp vergelijkbaar met de hedendaagse stedenverwoestingen, zoals in Oekraïne in Mariupol. Nou ja, dat klinkt heel spannend, dus dat is echt wel iets gigantisch groot. Dat had echt wel invloed op het stadje Dokkum. En ja, tijdens die audiotour zullen we daar wat meer van te jaren krijgen. Denk ik. Ik neem je mee, Jara en Sake en maar die wien ik heel nieuwsgierig. En dan zullen we eens even zien wat dat voor audiotour is in Dokkum, over de furie van Dokkum. Via het net te abonneren en te liken. En ik neem je mute bij mij. Hast er wat zin in, Sake? Nee, het is een soort audiotour. Maar voor mij, zodat ik het begreep, maar we QR-codes scannen. Ja, en dan krijg je jaren wat er al gebeurd is in die tijd. In 1500 weer dat. Heel schattig. Krokodil wordt gooid. Heel lang. Oh nee, zaken gooien. Wat ben we hier om de waan? Dier op dier. Waar gaat winnen? Ik hè? Ik ga nog 12. Oh, net een badje in tafel ontbeuken. Oh, dat heb je maar net wie wil Zaken niet aan. Meester in je opzetten. Eentje. Ik zeg heel voorzichtig van de tafel. Goed zo, jongens. Oh nee! Oh ja, maar die werd verdeeld al. Op zo erg. Vraag net wie wil je nee, maar je zei wat ik opzetten mag. Maar ja, ik ga nog maar even. Nou, door die green. Ik hoop dat het valt. Ja, dat hoop ik voor je. Maar ik ben bang van net. Fabi had hij het won. Doe blazen eraf. Ik ben. Ja, haal wel weer. Alsjeblieft. Hij welke maar erop zetten. Nee, dat staat niet erop. Nou, maar stoel. Zaken. Excellent. Hij die won. Nog een keer? Ja, ik zal even de tasklassiekje en het speelbeeldklassiekje. En dan ging ik dus aan met Sake en Jara op naar Dokkum. Leuk. Wie binnen in Dokkum en wie gaan afpraten met de mensen die deze tocht opzetten, zeg maar, bij het museum van Dokkum. Dus daar rennen we nou heen. En dan ben ik heel benieuwd of we al die jaren krijgen te zien krijgen van Dokkum. Eigenlijk weten we er helemaal net zo vol van, hè? Ik weet niks van 1500. Nee, kijk, maar doen we hem direct nog net, hè? Nou, wie binnen bij het museum van Dokkum. En, nou, wie zullen ze even voorstellen? Ik ben Chit. Hoi, ik ben Mirjam. Mirjam. Tjerk Pieter. Tjerk Pieter. En ja, je neemt u eens mee? Of wat maar wie verwacht? Wat kun je verwachten van dit? We zouden diezelfde route rennen. Ja. En daar gaan we eigenlijk 8 belangrijke puntjes in die tijdens de Waalse furie heel belangrijk was binnen hier in Dokkum. En dan maak je hem deze route, die op kaartjes zeggen, die kun je hem dan rennen. Ja. En dan just dat dat donkerrode puntje, daar hing het een poster. En hoe groot is zo'n poster ongeveer? Oh, shit.
Een grote oranje poster met een QR-code. En als je hem dan die QR-code scannen, dan zie je hem hoe je in 1572 in Dokkum wie hoe het er toen hier eigenlijk uitzag. En dan is er iemand die vertelt even wat hier nou eigenlijk gebeurd is. Ja. En maak je een vraagbaanbudje. En als het op de achterkant van het kaartje just, dan kun je daar de letter invullen. En die letter die zit bij het antwoord van de vraag. Ja. Ik ga een pen bij me, hè. Oh, en dan heb ik een pen in mijn tas, volgens mij. Ja. Nou ja, en zo kun je hem alle letters verzamelen en dan aan het einde wordt dat een word. En als je hem dan naar je café de Abdij gaan, Ja. die kom je hem onderwijs ook in, dan hing het een poster. Ja. Van is nummer 4. Dan kun je hem daar in zoekopofjes krijgen en dan ga je hem echt nog wat oorslekkers erbij. Nou, net gek. Dus als je hem- Dit mag toch ook geheim blijven? Ja, dit maken we eigenlijk net zien laten, hè? Nee. Oké, dus de oplossing laten we hem net weten. We laten hem alleen zien of het voen hebben, de letters net. Dan kan de oorbende net met waan. Ja. Ah, spannend blijven. Wat leuk, jongens. Maar Zaga had eerst al voorvallen op mij. Zullen we eens even shit zaken? Waar has hem voen? Blijf weer maar zien. Oh ja. Nou ja, dan was die maar even scannen, denk ik, met de telefoon naar. De furieuze wandeling. Hoe kwamen de geuzen de stad binnen? Oeh, hoe kwamen de geuzen de stad binnen? Dat is de vraag. Met de boot? Te paard? Of met de auto? Wat denk je, Zak? Auto wie er dan, hè? Nee, dat denk ik ook net. Boot misschien echt van de roeibootjes. Ja? Maar paard, dat zou het logisch. Ja, ik denk echt dat paard het logisch. Ons Wow. avontuur begint hier bij het Museum Dokkum. Kom, Zak, maar zien. Zie, Een slecht plaats vol beeldje. met herinneringen van heldhaftige daden. Hier vertel ik jullie over de moedige geuzen die vochten voor de vrijheid van onze stad, ons Dokkum. Ik herinner me nog goed hoe ze binnenkwamen varen, met hun zeilen bol Oh, van maar de zie, wind. een coole gast. Wat zei er? Hoe ze binnenkwamen. Met een zeilen van Dus, wat Dat denk zou- je? Wat Ja, denk je? boot. boord. Dat denk ik, hè? Nou, maar Is er misschien een wat voor antwoord letter of dat zo? erbij staat. Thee. Nou. En dan moet je nog maar even de Via de struinen, ja. En dan zullen we je maar zo wel weer ergens voorbij komen, denk ik. Dat denk ik ook wel. Liekt het je hem nou echt leuk om deze tocht te doen? Dan kun je hier dus bij het museum deze kaartjes ophalen. Ja. Via net een pen. En dan kun je hem deze tocht dus echt doen. Echt superleuk. En wie zullen ze even nog wel eens vinden kennen? Ben benieuwd. Nou, dankjewel. Doei doei. Waar is dit nummer 2? Welke kant maar op? Ja. Rug terug. Wie de bregen daar? Oké, goed om je hem heen te zien. Een oranje poster met een keur. Ah, ja. Ja, dat is het hoor. Wat is de vraag? Zullen we hem even scannen? Wie willen voorkomen dat de geuzen de stad vervoeren? Veroveren. Ik denk de Dokkumers. De Dokkumers, de Spanjaarden of de Vikingen? De geuzen worden zeker niet met open armen ontvangen door de Spanjaarden, die de stad in hun bezit willen houden. De geuzen komen op een onverwacht moment de stad met vele binnenvallen. Het lukt ze dan ook om de stad met deze verrassingsaanval te veroveren. Wow, al veel zie je dat, jongens? Oké, dan gaan we verder. Als we poortstieren, hè? We moeten hierheen. Daar ben we ongeveer, dan was de bocht om. Dus ben je vanaf daar, Ja. hier, zo de bocht om. Dus ja. Zie je mijn poster? Een poster? Ja, is die een voen? Ah, ja. We hebben hem voen. En zaken. Waar vluchten de Spaanse soldaten naartoe? Waar vluchten de Spaanse soldaten naartoe? Ameland, Spanje of Leeuwarden? Ik denk net Nou, zullen we eens zien wat we nou krijgen. Ameland. Spanje is te hoog. Nog meer geuzen komen de stad via het water binnen. De Spanjaarden hebben geen schijn van kans. Vluchten de stad uit richting Leeuwarden. De geuzen worden met open armen ontvangen. De Dokkumers zijn blij dat de stad eindelijk weer van hunzelf is. Nou jongens, een mooie balwerk doen. Het goed is met jou een stekker moe wezen, want we rennen nou steeds maar sa. Ja? Zie je, wie zo krijgt die poster. Hij een sarm en nou ben je sa en dan hier zit een Yes. wat het goed is. Oh, dit is best. Dit is best al. Ja, dat is kei moeilijk, hè? Je hebt er helemaal omheen, gaas. Oeh, ja, wat zei dat? Dat hel je me wel. Als je een maar wat denk ik hierin. Hoe heet deze stritter?
karrepad. Nou, zo'n hier jongens, maar ja, dan maar wel. Het wordt naar binnen, dat toch? Zo. Ja. Ja, dan had de kaart even zat ze rent. En wat voor noemer hebben we, hé? Want misschien zit er een... We winnen op wijze van fjouwen. Ja, wat zit erbij? Is dat de abdijtoren? Die nog op zit je. De abdijtoren. Zie je met een tour? Ja, een flinke tour. En zou dat bij het kerkje weer of hier ergens op een gebouw? Dat ken ik nog, hè? Zie maar, hier is het kerk, hè? De fjouwen. Dus dan is het... Hier ergens. Daar ergens. Ik zie hem al. Wat Ruud, zie je het? Ja. Zaken. Ik dacht Hier is hij. Wie had hem vonden? Wat is de vraag? Hoeveel soldaten zaten er in de toren? Hoeveel soldaten zaten er in de toren? Ik denk eigenlijk wat zien. Komt-ie. Niet alle Spanjaarden vluchten naar Spanje. De geuzen hebben 3 Spaanse soldaten de abdijtoren ingejaagd. Hoog in deze toren zaten ze opgesloten. De abdijtoren was zo hoog dat hij boven alles uittorende. Ondanks verschillende pogingen lukte het de geuzen niet om deze soldaten te verjagen. Cool. Als je daar is het kerken, dus waarschijnlijk ziet de toer dan hier ergens. Hier zit de toren, dus dat is hier. Oh, zie je de terraske? De dynastieën. Ja, sure. Dat. Ik ben heel hard. Ja, ik weet net dat ze dat op naaien, wat nog onderdeel is van die tour. Maar daar had de tour staan, jongens. Cool. Ja, jongens, we zijn op de Helter. Er zijn in totaal 8 filmpjes, QR-codes. En we gaan op, ja, we gaan op jouw dingen. Bijna de 5e. We zijn op bijna de 5e. Handspoort. Wie ben ik goed, jongens? Handspoort. Oh ja, dat zou kennen, ja. Ja, ik heb gevonden. Yes, nou. We kunnen nog steeds. Yeah. Keren de Spanjaarden terug naar Dokkum. Waarom keren de Spanjaarden terug naar Dokkum? Hier werd het lot van Dokkum bepaald. Luister. Kun je het geschreeuw en de strijdkreten van de Spaanse soldaten horen? De moedige burgers hebben samen met de geuzen de stad verdedigd tegen de vijand. Maar die Spaanse soldaten in de hoge toren wisten precies waar onze verdediging het zwakst was. Wezen hun bevrijders de weg. Het is op deze bregen, zie je hem dat wel? Hier vielen de Spanjaarden de stad binnen. Begonnen ze de hele stad te plunderen en plat te branden. Ja, maar weer hier links en dan voeten naar weer joks. Nee. Oh ja. Ja, hier is weer een. Wat voor vraag stuurt erop? Wanneer zijn de bolwerken gebouwd? Na deze verschrikkelijke oorlog, die waren er altijd al, die zijn net voor de Waalse Furie gebouwd. We beginnen met Jern. Laten we een moment rusten en om ons heen kijken. De hele stad is platgebrand. En er is bijna niks meer terug te vinden in Dokkum van voor de Waalse Furie. Je ziet alleen maar gebouwen die na de Waalse Furie zijn gebouwd. Zo zijn ook de bolwerken waar je nu op staat pas gebouwd na de Waalse Furie. Daar hou je man er al. Nou jongens, en het is echt nog super lekker waar. Ik denk, we houden een jas nu. Ja, ja, klopt. En dan maar we hier hoe de bregen links en dan links van het water weer joks. Oké, jongens. Verkeerde kant van het water. Wie toch? Nou, wie gaan deze kant op, want dan dit het boeit maar. Daar is er. Maar toch in de andere kant, als ik even net scannen, hè? Dus we hoeven net heel veel, we hoeven net helemaal waarom staan. Dus we gaan even naar de bregen. Hoe de bregen. En dan gaan we daarheen. Hier maar bewijzen. Hoe wordt de brand geblust? Hoe wordt de brand geblust? Vertel eens. Door Door de brandweer. Niet, ze vluchten de stad uit. Door Katrina met een emmer vol water. Ik denk Katrina, want dat is heel dom. Ja, dat is juist net verwacht, zeg maar. Nou, we zullen Wat zeggen. Katrina eigenlijk? Wat zit jaren? Nu zijn we bij de Wortelhaven, waar de ware impact op de stad Dokkum zichtbaar wordt. Katrina. Daar is Katrina. Luister, kun je het gekraak van de vlammen horen? Het geroep van mensen in paniek. Werkelijk alles staat in brand. Dikke rook stijgt op en het lijkt alsof er niets meer te redden valt. Toch zien we nog een moedige vrouw die dappere pogingen waagt. Ja, ik denk dat bij dat gebouw met die jachtjes. Denk je net? Dat denk ik. Nee? Nee, toch? Ja, op Rjoks op elkaar. Weer in de Noostzarjocht uit. Ja, maar de poster. Oh ja, dat stipje zit voor Rjoks links. Ja, ja, dat gelijk. Nou, dan gaan we links zie ik je aan. Jij bent de super zeker.
Hier lezen Paken Beppen was met de boot, hè? Maar admiraliteit zag. Ja, Nee, zie je. mooi plakje. Zuster? Ah, ja. Eens even sjuszaken. Wat is de vraag? Naar waar vluchten de dokkenmus? Naar... Dan wordt naar Leeuwarden naar Groningen. Oeh, Dan wordt lijkt het me eigenlijk best logisch. zo tegen wie, maar wie dan water toen al? Die vroeger de Keppelpoort heette. Hier vluchtte Hendrik van Bra in de schaduw van de nacht Dokkum uit. Samen met vele anderen heeft hij zijn weg gevonden naar Damwoude. Oh, is het woggelig? Waren ze veilig? Veilig van al die Zakelijke verschrikkelijke licht. daden Nou, dan wordt er alweer. Ja, zo. Nou, top. Dan hebben ze alle 8, jongens. En wie liet hem de letters net zien, dat mij mezelf dan. Maar ik denk dat we alle letters hebben, maar we er nog een wut aan ze van mij, jongens. En dat vertellen we hem ook net, dat houden we geheim. Het leukste is, je staat op vertoon van het goede antwoord. Ontvang je bij de Abdij Café, Markt 30A, een heerlijke zoekerpofje van het huis bij aankoop van een koffie, drankje of limonade. Dus wie zal even zien of we het wut vinden kunnen. En dan gaan we naar de Abdij voor een drankje en een zoekerpofje. Dom, dom, dom. Wie bent er al? Biedt het pleintje. Zullen we eens even wat lekkers en dan gaan we wel vertellen, toch jongens? Ja. Hey Box, hoe die jongen? Hé, de kamertje te klok. En Famke. Hey Famke. Ja. Oh, dat is mooi. Nou hoi. Wie had hem? We hadden niks verteld, maar wie had hem? Maar we gingen het wel een beetje moeilijk mee, hè? Toch wel. Wel met op het wut te komen. We gingen alle letters van om dan nog op het wut te komen, maar we hadden hem. Ja. Dus ik zei, we hebben wat lekkers verzinnen. Plofmodel, zie ik je maar een plakje. Dit is wel een heel gezellig hoekje. Oh. En het is zo warm, hè? We beginnen zo klein niet. Ik ben zacht. Ja, dat is al eens. Mooi plakje, hoor. Dit is dus het zoekerpofje, jongens. En wat zie je erin? Hierbij? Ja, klopt. Oeh, lekker. Alsjeblieft. Dankjewel. Lekker eten. Nou jongens, we hebben echt een super coole tocht hier terug Dokkum. De Fury van Dokkum. Je bent heel wat te witten kan. Ja, is Iers. Ja, klopt. De Iersfontein, hè? Ja, zo te snieën, ja. En het is zeker de moeite waard. En ja, ik ben ook wel heel skierig worden naar het theaterstuk over de Fury van Dokkum. Dus, maar we toch maar even een ticket bestellen, denk ik, ja, hè? Voor het theaterstuk. Ja, lijkt het dus wel heel leuk. Wij zullen ze op hoes aan, want de bandjes moeten nodig op bed. Vies hun van net. Vies hun van net. Nee? Ik nog net. En Mieres. Alleen de Muziek, zaak. ja. Maar we gaan al. Wij zo'n sissen. Vond je dit nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toemk omheen en via het net de chill op te downloaden van die tablet als telefoon. En naar je chitvlog. Hey. Hoi. Wacht 1 seconde, ik kan niet namen. Dit is heel koud. Partner. Doe ik de A. Ah. Ja. Hey, hoi. Ja, waar is het? Zaken. Ja. Ja, hij zegt je nog hey hoi? Dan gaan we. Hey hoi! Hey hoi.